Welkom bij een nieuwe video over de techniek arpeggio. Je gaat het behandelen in 3 hoofdstukken. Je gaat merken dat om sneller te krijgen, je vingers en je duim goed moet voorbereiden. Om een mooi geluid te krijgen, je moet bewegen uit de juiste kootjes. Als je het eenmaal onder controle hebt, dan zal je heel snel het resultaat zien in je spel. Arpeggios heb je in heel veel vormen. In flamenco heb je eigenlijk 3 die heel veel voorkomen, vooral bij de traditionele. En dat zijn, ik zal ze even voordoen. Dat is deze, dat is een enkele, noem ik die. Enkele heen, omdat je deze beweging maakt, hè? En dan heb je ook enkele terug. Dat is deze dus. En dan heb je de dubbele. Deze komen echt overal in elke stijl wel een keer voor. Wat heel belangrijk is om snelheid te krijgen, is dat je dus je vingers en ook je duim dus voorbereidt. Dus als we deze even neem even de dubbele arpeggio gaan we even nemen. Kijk, dus de duim staat al klaar, dus het is niet vanuit de lucht. De vingers, ook al zie je het niet eigenlijk, als je heel langzaam speelt, dan zie je dat ik net even op de snaar heb. En dan speel ik weer met de vingertoppen, net als met de picado waar we over hadden. Hè? Dus altijd die vingertop en dan de nagel met het vlees. Dus nog een keer, de dubbele arpeggio, duim ook, die staat ook al op de snaar. Dus deze staat ook op de snaar, deze ook, deze ook, en deze ook, en deze ook. Hè? Dat is logisch. Dus namelijk anders doen. Je laat je hem los en je zet hem terug. Dus hier, als je deze wilt doen, moet je hem loslaten, maar je zet hem op tijd terug. Dus je zet hem terug voor dat vinger I, voordat je die aanslaat. Staat die duim terug. Die staat dan weer op de snaar die je wil aanslaan. Zie je, dan staat hij er al en dan pas komt deze. En als je doorgaat, zie je, zet je hem neer en dan komt pas deze. Dus nog een keer vertraagd, de A-snaar. Zie je, zet hem terug. En ik zet hem meestal terug rond de vinger M. Dus liefst iets daarna, dan zet je je duim weer terug. Dan krijg je namelijk dat elke keer als je de beweging maakt met je vingers en je duim, dat je al er bent. Hè? Dus je komt nooit te laat aan. Dat is vaak het probleem. En dan krijg je veel makkelijker. Dan is het ook niet meer zo moeilijk. Om een goed geluid te krijgen moet je bewegen uit de juiste kootjes. En bij een arpeggio is dat hieruit. En niet hieruit. Veel mensen gebruiken dit ook, of ze doen het alleen hieruit, maar probeer echt hier alleen maar uit te spelen. Dan krijg je dus deze beweging. Daar zit het mooie geluid. Dus een oefening die je kan doen om dit goed te krijgen, is een enkele arpeggio terug, noem ik dat. Dat is die vorige hoofdstuk. Dus dat je deze pakt en dan zie je al, hier kan je heel mooi je hand even sluiten. Dat is gewoon om te voelen dat je de juiste beweging hebt. Dat je zo kijkt, ik heb bijna mijn hand gesloten, zie je? Het is gewoon een manier. Het hoeft helemaal niet hoor. Je kan ook gewoon oefenen, als je dit al snapt,
En dan ga je gewoon concentreren op het geluid. En dat je uit de juiste kootje de beweging maakt. En dat geldt voor de duim ook. De duim is ook niet dit, maar dat is ook apoyando. Probeer je hand zo stil mogelijk te houden. En wat ik al vaker zeg, geldt voor alles. Probeer weer je vingertoppen te voelen. Gebruik even niet je linkerhand. Dat doe je pas als je 100% zeker bent dat dit goed aanvoelt en dat je er vertrouwd in bent. En voel je nagel, je vlees. Dus hier je nagel en de vlees tegelijk. En zoek naar het geluid. Ja? Dit is een hele bekende Solea Falsetta, een traditionele, waar heel veel waardevolle informatie in zit. Om goed te spelen heb je dus die voorbereiding heel goed nodig. Laten we eens langzaam bekijken wat er gebeurt. Dus om te beginnen, de duim staat daar klaar. En hier begint al gelijk de voorbereiding. Dus voordat je deze aanslaat, staat je duim alweer terug. Zie je? En dan pas. Nu staat hij alweer klaar op de E-snaar. De duim, kijk maar. En hou je hand zo stil mogelijk. Zo'n moment. Zie je? Dus nog die laatste. Dus die voorbereiding is heel belangrijk en vaak wordt dat vergeten. Dus om sneller te krijgen is dit een hele goede oefening. Ook om je hand echt in de juiste positie te houden. Dus het is fantastisch om te gaan studeren. Ik hoop dat jullie veel plezier hebben gehad met deze video. Dat de arpeggio wat duidelijker is geworden nu. Zorg ervoor dat je vingers en je duim voorbereid zijn. Dat is wel een beetje het geheim om sneller te kunnen spelen. En beweeg uit het juiste kootje om het mooie geluid te krijgen. Oefen 10 minuutjes per dag in het begin. Echt genoeg. Als je goed oefent, in 10 minuten, dan merk je echt het verschil na een week. Dat je sneller wordt, dat het geluid beter wordt. En mocht je nog vragen hebben, dan zou ik zeggen, stel ze hieronder.